Welkom in Doonder in Doenrade op het OLS in de gemeente Beekdalen 2024. We naderen de finale van de scheetwedstrijd. En we zien eigenlijk al wekenlang het genieten van dit uitzicht. Ik heb een hoop papier in de hand, omdat we natuurlijk willen weten welke schutterie en welke informatie huurt erbij. Ik heb er een petje op, omdat toch af en toe de zon doorkomt en ik niet knats verbrand hier bovenop. Maar dit uitzicht, dit was ze wil zien op een OLS met daarachter de kerk van Bingelrade op de achtergrond. Dat is het scenario dat we eigenlijk al een tijdje hebben op het OLS. Zo wil ze eigenlijk een schuttersfeest hebben. Berg op, hè, berg af. En we gaan naar de finale. Dat is aan deze kant. Ivo laat mij met de camera. En je kunt het hier op Facebook volgen de komende minuten. We weten natuurlijk niet wie lang die finale gaat duren. Nu is het wel dat het OLS volgend jaar gaat plaatsvinden. Of in België, in de plaats Niel bij As. Dat is net achter Genk. Of in Midden-Limburg. Want van Midden-Limburg hebben we nog 4 schutterieën erin. Wessem, Gratum, Moffort en Heidse. Wie had dat gedacht? En het zien eigenlijk allemaal oud-winnaars ook. Alle 5 hebben ze ooit al eens het OLS gewonnen. Wessem heeft 5 keer het OLS gewonnen. Maar dat heeft allemaal in een tijd plaatsgevonden dat G en ik nog lang niet geboren waren. Bijvoorbeeld Wessem heeft gewonnen in 1913, in 1931 onder meer. Die hebben 4 keer gewonnen. En Gratum heeft gewonnen al een keer het OLS in 1896. En Heidse heeft gewonnen in 1888. In 1901, in 1894 en in 1948. Nou ja, daar hebben we natuurlijk geen beelden van. Misschien heeft Emus nog wat veel beelden op zolder liggen. Maar we gaan eens langzaam kijken. En in de buurt van die 5 schutterieën die er nog in zitten. Je kunt ons ook volgen op L1 Radio. We hebben hier 3 verslaggevers onder de buim die al de ganse dag de wedstrijd volgen. En we begonnen vanmorgen met 36 schutterieën. En meteen in die eerste ronde viel een derde al af. En zo langzaam maar zeker zien we opgeschoven naar deze 5-tallen. We zien de schutterie van Wielree. En dan denk je, maar dat hebben ze niet genoemd. Nee, Wielree leed er uit. En Wielree is hier in scheten voor een 6e of een 7e plaats tegen Obbig. Obbig is ook net afgevallen. Wordt dus 6e of 7e op het OLS. Dat is eigenlijk wel een grote verrassing. Want we hadden Obbig misschien toch wel als winnaar getipt. Omdat hij het zo goed doet natuurlijk de laatste jaren. En die hadden zo'n beetje de Gakpo van het OLS in hun midden. Roy Willems, overgekomen van de schutterie van Nattenhoven. Die is opgeheven. Lid geworden van Obbig. Vorig jaar nog niet meegedaan. Een van de topschieters hier op het OLS. Wielre is dus aan het scheten. Hier zien we Heidse. Die hebben hier zwart en geel. En Heidse zit dus nog in de race voor de overwinning. Veervoudig winnaar van het OLS. In een ver verleden dus. En dit zien mensen die toen ook nog allemaal niet leefden of geboren waren. En hey, collega Robert Jansen van de radio. Die is hier hard aan het werk, Robert Jansen. Dus kijk hem even aan. Is natuurlijk al de ganse dag bezig. Het is druig, het heeft hard geregend, ook hier gisteren. We zien wel wat modderige natte plekken, maar het valt enorm bij. En hier op de losgrond zak alles weg. We hebben een beetje zon vanmiddag ook, dus het druig heel goed op. Het is allemaal goed te doen. Er is een beetje wind, windkracht 3, waar vanmorgen wel bepalend voor het scheten. Want in die eerste ronde viel dus een derde al af. Maar daarna kwamen de schutters wat meer in hun doen en hebben ze toch wel lang volgehouden. We gaan kijken naar de volgende schutterie. Net zien die van Moffort, de man met het witte petje. Dat is de buksmeester van Moffort. En het is natuurlijk een prachtige verrassing dat ook Thea Hoog van Midden-Limburg, zeg maar de Roerdalense Hoog, zo'n succes heeft vandaag. Ze zitten bij de top 5 op het OLS dit jaar. Moffort. En daarneven, die mensen in prachtig uniform. Kijk maar eens wie het zestal hier ook zit, Ivo aan deze kant. Het team van Gratum. De winnaars van 1896, maar ja, toen waren we allemaal nog niet geboren. En die gaan het nou misschien wel doen vandaag in Doonder. Alle concentratie ook onder de buim. Dan hebben we er volgens mij, wie hebben we er nou gehad die er nog in zitten? Heidse hebben we gehad, Moffort en Gratum inderdaad.
gaan we bij de volgende kijken. Als je een beetje de uniformen kent, herkent ze normaal, hebben ze hoerige berenmutsen op. Wessem, viervoudig winnaar van het Oud-Limburg Schuttersfeest. Wessem. Grote concentratie hier ook onder de buks. En begon ze niet lastig vallen. We loten ze uiteraard met rust en in concentratie. Er werd gekeken ook met verenkiekers natuurlijk. En hier zit het team van Bocholt, 10e plek, proficiat. Bocholt, de Belgische vrienden, altijd goed met de scheten, altijd in de top 10. En ook dit jaar weer. En hier ook een schutterie die helaas is afgevallen. En nu een kieken is of ze 6e of 7e wordt op dit OLS met Roy Verheijen als buksmeester. Dit is Obbig. Sint-Willibrordus uit Obbig. Vorig jaar nog 3e. En nu dus 6e of 7e. Zij doen niet meer mee voor de eindoverwinning. Want ze hebben een punt laten staan. Roy maakt de keugelschoen, de hulze schoen. Pakken een verse kogel. En Noël Schroten. Nogmaals, ze doen mee voor spek en boeren, want ze doen voor de 6e of 7e plek mee. Maar hebben het ook, eigenlijk is het ongelooflijk dat ze jarenlang achter elkaar zo hoertjes eindigen in dit OLS. Obbig is gewoon een topteam. En ook een 6e en 7e plaats is natuurlijk fantastisch voor dit dorp in de gemeente Sittard-Geleen. Ik ga nog in die fluoriserende groene pakken voorstellen aan de schutterie Sint Martinus Niel bij As. Ik zei het al. Plaatsje net achter Genk. Ze zien misschien wel het wietste van Hoes. En hier gaat het fantastisch al vandaag. De enige Belgische deelnemers. En we hadden er heel veel in de wedstrijd vandaag. Ook schutterie Sint Catharina uit het kerkdorp Beek bij de stad Bree in Belgisch Limburg. Heeft het erg goed gedaan vanmorgen en vanmiddag op het OLS, maar is helaas ook afgevallen in de loop van de wedstrijd. En de Belgische hoop leed dus heen bij die groene jeskes, bij Niel, bij As. En we stofzuigen langzaam langs die schutterieën en luisteren op de radio mee naar het verloop. De omstandigheden dus eigenlijk prima. Bewolking, waardoor ze de punten boven op de boom staan. En er ook weinig problemen zien om te missen. Soms hebben ze wel eens de zon fel op die blok staan. En dan denken ze dat ze een blok schudt of een bulken. Dat is hetzelfde. Ze zien vierkant. Maar dan schudt ze schaduwdraaf. Ja, dan missen. En, dus ze moest altijd heel goed richten. Hebben ze me geleerd op het stekje waar het bulken op staat. En ja, dan kan het eigenlijk niet missen. Maar goed, het is een afvalrace. Emens moet missen. Emens moet afvallen. En van die 130 schutterieën die afgelopen zondag zien begos, zien er dus nog 5 over. En die scheten per ronde 18 punten af. En Niel bij As is snel en heeft die 18 punten af. We kijken nog even mee naar Obbig. Nogmaals, ze doen een wedstrijd voor de 6e en 7e plaats. Ze zijn afgevallen. Ik denk dat we even verderop gaan kijken waar het kei spannend is. En dan komen we toch weer bij Wessem in de buurt. Met die fantastische goldkleurige uniformen op de borstkant. De meneer met het hoedje hier beneden, dat is een optekeneer. Dat is dus een onafhankelijke soort jurylid. Lid van de schietcommissie. Dus niet betrokken bij de schutterie van Wessem, die dus ook weer 18 punten af heeft. En misschien wel 6 keer het OLS gaat organiseren. En als je denkt van, wat heeft de mensen voor een vlag op de kop? Maar dat is van de kieker, hè? Ja, dat is van de diopter, weet dat ding. Ja, dan kunnen we eens beter terug, vind je alles is, hè? Iedereen met zo'n zwarte plek is van Wessem. Ja, ja. Wil je lot toch met rust? Dank Voor de concentratie. Ja, Succes. dankjewel. Ja, toch aardig om even Wessem te spreken. Ze zien misschien wel het meest relaxed als ze dat al 5 keer hebben georganiseerd.
Weliswaar ook weer in een veer verleden. De laatste keer Wessem waren in 2004 wie ze wonnen. En toen hebben we in Wessem een groot schuttersfeest gehad in 2005. En die andere data nogmaals in 1913, 1931, 1934. Dat mocht toen nog, zo kort achter elkaar, 2 keer winnen. En 1947. Misschien wel het eerste OLS na de Tweede Wereldoorlog, wie weet. We gaan kijken, want er zijn nog schutterieën aan het scheten. Die hebben die rie van 18 punten neder. We kijken even mee met Gratum. Onthaal het. Donkerblauwe pakken. Met die rode biezen erop. En het wordt steeds drukker ook achter de afrastering. Waar het publiek komt kijken wie Gratum het duidt. Had ik dat al gezegd? 1896 heeft Gratum voor het laatst gewonnen. En deze club is weer door. We gaan verderop kijken of er nog geschoten wordt. Nee. We hebben deze kavelronde gehad. Alle 5 schutterieën doen het goed. Willen blijkbaar niet missen. Zo kunnen we misschien nog wel oren doorgaan. Maar voor hetzelfde geld is het over een half uur afgelopen. Dit is teamwork. Die mensen steunen elkaar. Geven elkaar een aai over de bol. Want die hadden natuurlijk nooit gedacht dat je zoiets zou komen. Wie ze vanmorgen heen door Doondor reden. Je ziet wie het gekomen al. Ja, dat was ook de bedoeling. Vind je vervelend dat ik met nog praat of... Helemaal niet. Nee? Nee. Niet dat ik het dadelijk gedaan heb. Je hebt ze toch. Nee, ja, dat ken ik wel tegen. Ja, maakt me niks uit. Fantastisch hè? Jawel, het is geweldig. Wie zit het hierachter? Ja, we hebben de nodige fans bij ons, dus dat gaat wel goed. Ja. Oké. Rustig blijven. Doen we. Omholen. Ja, dat sowieso. Wat je erbij in 1896? Nee. Nee, net niet. Net niet. Nee, net niet. L1 ook niet. Ja, zwart-wit. Zwart-wit beeld hebben we. We gaan het zien. Dan is er heel even rust. En de scheetcommissie gaat misschien de druk opvoeren door te zeggen van ja jongens, we gaan toch nou snel weer verder. Maar het kan ook best zien dat ze even relaxed zien. Dat we zeggen van we wachten even voordat we gaan. Je ziet ook dat die buksen weer even ingepakt. Die weer beschermd tegen de zon. Zodat die op temperatuur blijven. Maar als je denk ik huur nog knallen op de achtergrond. Dan heeft het met een van die schutterieën te maken die nog moet strijden om die andere plek. Om die andere plaats. En dat is Wielree, daar gaan ze achter. We kunnen nog wel even hier, Ivo, naar Wielree. We hebben het erg goed gedaan. En waarom schieten die dat af? Wat maakt een oud of ze 6 of 7e buurt. Maar daar zit een geldprijs aan vast. En een schutterie kan natuurlijk altijd wel wat geld gebruiken. Al is het maar om het schutterslokaal op te knappen. Of om loer te kopen voor de keugel. Of ik noem maar wat. Voor de jeugd misschien een windbuks. Voor het jeugdscheten. Ja, Wielree heeft heel lang samen met Obbig het zuiden van Limburg hoog gehalden. Obbig dus meer westelijke mijnstreek. Maar Wielree echt het heuvelland. En dat is dit Beerbrouwersdorp dus niet geluk. Maar ik denk geen getreur. Het is natuurlijk toch wel goed wie ze op een OLS uit 130 schutterieën 6e of 7e kind zweren. Ja, even niet te weten, want we mogen niet achter de grens van de turf komen. Dan zitten we in het schootsveld officieel en dan krijgen we een gele kaart van de OLS Federatie. 2 mensen onder de buks. Natuurlijk de schutter. Die met zijn been gespreid gaat om goed in de grond te staan. En de mensen met de paraplu, dat is nou eenmaal de parapluhouder. En dat is fijn dat ze in de kieker, de diopter, dat ze door niet de volle leeg in hebben zitten. Dan komt de buksenmeester erbij en de volgende schutter van Wielree. Als ik goed zie is dit de achterop shut van deze vereniging. En dat is eventjes afkijken wat de mens duidt. Even niet in de kieker kijken. Even gewoon naar het gras kijken. Om zich te concentreren. Je ziet ook de stand van de bijn. Dus thuis met de bijn wiedodijn. En de zaks eigenlijk een klein beetje achter door de rug. Tenminste zo voelt het bij mij als ik zo'n vogelbuks op mijn schouder heb.
En dat is op zich wel goed ook aan te sturen. Want met de rechterhand holt ze dadelijk de trekker over. En met die linker kunt ze eigenlijk die buks, die best wel zwaar is, makkelijk bijsturen. En het is een kwestie van niet bewegen en zeker weten dat ze het punt in het vizier hebt. En dan kunt ze de lode prop die op de kogel zit, op de huls zit, die kunt ze dan nog onderbrengen. Volgens mij is dat een messer van Wielre, wat op zich ook niks meer uitmaakt. Wat zeg je? Dat is mis. Ja, dat is mis. Dit is de optekening en die zet alleen als het raak is allemaal peetjes. Dat zie je op dat formulier. Het stikt van de peetjes. Moest eens kijken hoeveel peetjes Wielre al gehold heeft de afgelopen dag. Alleen hier is de X. En dat is de eerste X van de messer. Waardoor ze strijden om de 6e en 7e plek. Maar ze hebben in de wedstrijd dus nu ook nog een messer gehad. En deze zal wel P zien. Die is af. Nou, dat kan bepalend zien voor de 6e of de 7e plek. Het mag allemaal niet zo verloed. Maar ik denk dat Wielre goed mag zien op zo'n prestatie. Gang er maar eens aan staan. En probeer maar eens zoveel punten achter elkaar. Dat zie misschien wel een paar honderd punten die door raakgeschoten zien. Nou, de buks van Wielre wordt opgeraapt. En? Goed. Ja, we waren sowieso al eruit, hè. Dus we moesten nog kabelen voor de 6e, 7e. Ja, dat wou ik nou doen het lijkt. Ja. Maar dat is toch ook goed? Ja, dit is zeker goed. We houden maar één doel, dat wordt die top 10. Ja, wij willen wel naar Wielre. Ja, zeker. We hebben iedereen geen goed genodigd, maar ja. Voor het jaar misschien, hè, weet het. Ja. We kunnen eens weer een jaar geproeven en dan... Want je doet het in andere wedstrijden ook goed. we mogen niet klagen. We doen het best wel oké, geloof ik. Ja. Dus, ja, dus dit is geen toeval? Dit is geen toeval. De laatste paar jaar zijn we al vaker bij de top 10 geweest. Dus ja. We zijn vrij nuchter eronder. En top 10, dat vind ik weer eigenlijk de hoogste eer. En wat daarboven is, dat is allemaal metgenomen. Ja. Nou ja, een goede worst brengen naar Sint-Maternus. Ja, dat is zeker welkom. Komt goed. Dankjewel voor de ook bijdrage. Ja, dankjewel. Geen oog. Wielre, Sint-Maternus. En je ziet dat er achter de 5 overgebleven schutterieën en hier rechts ook, Heidse, alweer onder de boom stonden. Het drietal van Sint-Nicolaas Heidse. Klein Parijs noemen ze het door. Met de vastelovend. De vraag is natuurlijk wie goed het feest zal zien straks in het dorp. Maar ja, met een 5e plek moest je misschien ook wel de tap opengooien. En mag de burgemeester misschien ook wel een vaat geven. Heidse is dus aan het schieten. We luisteren met 1 uur naar L1 Radio. Of we kijken online op internet wie de wedstrijd verloopt. De concentratie onder de buim bij Heidhuizen. Tim Sillikes, Esther Sillikes, Janine Bekkers, Vivian Jansen, Huub Heijnen en Jos Rijks zien al oren en het scheten voor Heidse. En ik kan niet zeggen dat bij een van de verenigingen de druk misschien hoger leed als de ander. Ik zei het al, ze hebben allemaal al eens een keer zo'n OLS gewonnen. Weliswaar in vroeger tijden. Wie zijn fiets nog met een hoofdletter F schreef. En misschien brengt dat ook wel de rust. En hebben we ook de afgelopen kavelronde geen afvallen gehad. Maar nogmaals, het kan snel gewoon. We hebben ervaring op het Oud-Limburg Schuttersfeest dat het in een half uur gepiept is. Maar we hebben ook wel eens terug moeten komen op zondag. Moefert. Sint-Urbanus. Moefert. Met de paraplu die voor de schaduw moet zorgen bij de schutterie, bij de schutters. Waardoor het nog relaxter is om de lood richting het holtere blokje te brengen. En het punt af te schieten.
En het gebied wat je daarachter ziet, achter die buim, dat is natuurlijk het schootsveld. Door mogen geen biers te komen. Door mogen geen mensen fietsen of lopen of wandelen of rieën. Dat is compleet afgeschoten. En de scheetbuim stond in een soort halve cirkel, waardoor vanaf morgen die loeie keugel uit de grond gehaald kunnen weer. Want die liggen allemaal op een concentratie bij elkaar. En ik heb wel eens gehoord dat er 97% van alle loeit weer uit de grond gehaald kan worden. Wat zo'n schutterie dan duidt, want de meeste keugels zijn vervormd door het geweld waarmee zo'n loeie prop uit de buks komt. Dus die keugels zijn vervormd, die werden eigenlijk weer gesmolten in het schutterslokaal en er werden weer nieuwe rechte keugel van gegoten. Iedere schutterie heeft zo'n deskundige in de buurt die dat kent. We hebben een misser. We gaan naar Gratum. Gratum heet gemis. De mannen in een fantastische uniform. Gratum kreeg geen OLS. Veerschutterieën zien er nog over. We kijken naar de teleurstelling bij Gratum. En hier als we ons omdraaien, kijk maar eens Ivo hey. Ja, aan deze kant. Hey de bank. Hier werden de mensen natuurlijk getruist. Schouderklopje. Anne? Dat is mijn belangrijkste vraag vandaag, Anne. Ja, Anne, je kunt altijd misschieten. Hè? Ja. Ben je zenuwachtig of ben ik zenuwachtig? Ik ben net zo zenuwachtig als jij, want ik vind dat kei spannend. Nee, ja, goed. Zit je me grazelen? Ja, die zin dat ding voor me gewoon. Dus, nee, ja, goed, het kan allemaal mis, dus dat hebben we altijd gezegd. Dus, maar ik weet, ja, wat ik heb gedaan, ik meen je dat ik hem zuiver erin haal, dus, maar er is het fout gegaan, dus anders was er gekomen. Hè. Ja. De omstandigheden zijn eigenlijk prima, Ja, vergeleken met vanmorgen. ja, weet je, iets minder. Ja. Oké. Nee. Als ik burgemeester was van een gemeente, zou ik ook een vaat geven en vanavond... Dat hoop ik dat hij dat even goed doet. Wat zeg je? Als ik burgemeester was, zou je 3 vaten geven. Ja, dat is wel veel, hè? Nee, we zijn met veel mannen. Dus moesten delen. Maar je kunt het verdelen. Ja, dat doen we ook. Dankjewel voor je inzet. Dankjewel, hè. Ja, we waren hier gekomen. 5e dus waarschijnlijk. Als er deze kavelronde nemens afvalt, dan wordt Gratum 5e. Wie knap is dat? Sint Severinus, de heilige, heeft niet het geluk gebracht voor de eindoverwinning. En dan zien we nog met veer. Kijk of we de cameraman meegaat naar de volgende club. En dat is Wessem weer. Terug bij Wessem. Als ik het goed zie, is Wessem ook opgeschoven naar de rechterkant van de herk, want daar stond nog punten. Want ik zie in de opteken die op een ander turfje alles noteren. En de vraag is natuurlijk van of iedereen zo cool bleef van Wessem. Om ook zich totaal niks aan te trekken van het opschuiven van de ene herk. De herk, dat is zoals die buks ophangt. Zo'n buks zit een soort zaag erop gemonteerd, waardoor ze die zaag vast kunt zetten op de herk, op die goede lengte, op die goede hoogte. Wessem dus in vol concentratie.
En ook deze schutter heeft het perfect gedaan. Je ziet ook de zwarte vlek van, ja, wie heet dat ding? Zo'n rubber flapje op de diopter. Waardoor ze ook fatsoenlijk kunnen kijken in de buks en in het vizier. En je ziet dat de schutter die net heeft geschoten ook weer parapluhouder is nou. En ze moedigen elkaar ook aan. Ze adviseren elkaar ook. Ze kijken naar de zon. Paraplu moet inderdaad aan deze kant. En dan moesten elkaar ook adviseren. Als ze veel de wind opzet, ze heel even wachten. Of kijk even af. Of neem dich alle tijd. Want in feite hebben we alle tijd natuurlijk om te schieten. We laten Wessem even met rust. We gaan richting de Belgische kant. Want dat is een schutterie die er dus ook nog in zit. We hebben nog 3 Nederlands-Limburgse schutterieën en 1 Belgisch-Limburgse schutterie. Ook die mogen aandacht. En voor Niel bij As nog Obbig. Obbig heeft lunch erbij gepakt. En Noël Schroot is tijd bij de Bucks. Het zijn natuurlijk fantastische apparaten die vogelbuksen. Noël en, kom deze kant op. Dan storen we Niel bij As zo min mogelijk. Ja, even draaien, dat is mooi. Zo hem. Nou, zo hem. Dat we Willy Broders zien storen. Zo, ja. Heb je zich gemist? Helaas wel dit jaar. Oh, ik heb de gure vloek op de radio. Dat kent. Mag dat van Toes? Normaal nee, maar doen wel. Ja. Tja. Het is helaas. Ja. Maar helaas, wat zit je 6 of 7e? Ik geloof dat we zussen zijn geworden. Nou ja, dat is toch ongekend wat je doet? Ja, maar gaat je eigenlijk doorgereind langzaam. Ja. We zitten hier al kort erbij en dan hopen ze dat een keer komen. En leep hun heel lekker vandaag. Ja, wij roepen al jaren, we komen naar Obbig. Ja, dan kan ze hier ook komen. Ja, snap ik. Dus. Om te wandelen of te fietsen en zo. Ja, dan zat er Monique zitten op een najaar of nog, hè. Ja. Dus. En vorig jaar had je het kinderoverles gewoon, hè? Vorig had kinderoverles, dus het grote overles moet een keer eraan komen over. Ja, we weten de weg wel. Daarom dat geld. Wie kunnen we dich troosten? Oh, we geven een beleidje bonnen, dan kan het die jongens ook wat geven, dan is het wel goed. Oké. We gaan voor een feestje vieren in de tent en dan vanavond een verder feest in het dorp, hè. Heel goed. Dank u wel. Wie is volgend jaar? Dat sowieso. Wel Schroten van Obbig. Deze kant. Als het pint uit aan de ogen en het is groen, dan is het Niel bij As. Groot applaus daarachter op het terrein vanuit de supporters van Gratum. Als je dat toevallig meekreeg en nog afvroeg wat gebeurt er. Felicitaties voor de mannen en vrouwen van Gratum. Niel bij As. Heidse is nog een scheten. Wessem is nog een scheten. Movert is waarschijnlijk kloor met deze kavelronde. En je kijkt naar Niel bij As. In de benaming van plaatsnamen komt Niel altijd wel in de richting van een oude rivierarm. Dat hebben ze in Limburg ook bij Roermond, Maas-Niel. En in Belgisch Limburg hebben ze vlakbij As ook een Niel. Misschien een huurte in het landschap die terug bleef. Dat zijn de plekken geweest waar in de vroege middeleeuwen gemeenschappen ontstonden. En ze hebben de heilige Sint-Omerte. Dit je ook ziet achter op de jassen bij Niel bij As. De heilige Sint Martinus, de Romeinse soldaat op het paard. Die is in een mantel in twee snee en een gedeelte aan een zwervergoof. En dat brengt Niel bij As geluk. Ook bij deze man een beetje een zwarte punt rechts voor op de kop. Dan is het herkenbaar dat ze in volle concentratie doorheen kijken. Gaat goed? Ja, prima. We moeten daar straks het puntje even afwegen door. Ja, maar dat is veel strakker. Weet dat ding ook weer, dit flapje, wie noemt je dat ook weer? Oogklap, hè? Huh? Oogklap. Oh ja, de oogklap. Ja. En die geeft een beetje af. Ja.
Zeker met dit weer. Ja, dus hij is versleten, hè. Ja. Nou, dus het gaat goed, dus we hebben alles wat we hebben willen, hè. Wie bedoelt je? Ja. Dit is al ongelooflijk, vind je? Ja. We zijn er altijd bij, hè. Je ziet eigenlijk al tevreden. We zijn heel tevreden. Maar we hebben hem 2 keer gewonnen, dus Ja. nu gaan we proberen weer de derde keer. Hè. In een ver verleden. Nou ja, dus in 89 en in 77. Dus... Ja. Toen hadden we dit soort kleuren nog niet. Nee, dan hadden we de kleuren nog niet. Je valt in heel veel op. Ja. Succes. Dank je. En we zullen ons best doen, hè. Meer zit er niet op, hè. Ja, je ziet de enige steun die Belgisch Limburg nog heeft. Ja. Dat was al een streefdoel. Voor de beste Belg te zijn, hè. Ja. Maar nu proberen we de beste te zijn, hè. Succes. Ja, dank je. De optekeneer. Wacht rustig af wie het verder moet gaan met Neil B. As. De optekeneer is ook van de schietcommissie en normaal lid van de schutterie uit Belgisch Limburg uit Stokkum. Ja, dus einde aanvaller. Daar kunnen we misschien nog even naartoe lopen. Die maken een statiefoto daarachter. We horen nog een juich. En deze is bij Heidse. En dat betekent dat Heidse door is. Kijk, de statiefoto werd gemaakt door Begraten. Iedereen een duimpje omhoog. Het is natuurlijk ook geen doelpunt als ze mis. Daar is natuurlijk helemaal niks mis mee. Maar ja, daar zien sommige mensen heel erg gefocust sinds vanmorgen. En hebben misschien wel hun uiterste best afgelopen week ook nog gedaan op het schutterslokaal om te oefenen. En als het dan uiteindelijk niet lukt, of de max een fout, of de beweegs, of de zit, als ze maar heel even met de vinger aan de trekker zit, dan knalt de kogel ook al weg. En dan kan het natuurlijk best wel emotioneel zien. Bij sommige schutters. En ook dat is niet erg. Veerschutterie dus nog even. En de druk werd hoger omdat ook media natuurlijk zich nu ook volop gaan focussen op die aparte schutterieën die nog over zien. Graten wordt nog geïnterviewd door de collega's van Zo Nieuws. En dan gaan we nog heel eventjes kijken. En verder lopen. En hier wachten ze op Dreva de Beer van de burgemeester. Dit is Lieske Leunissen. Maakt allemaal foto's voor het schutterstijdschrift. Ook belangrijk. Een blad waar ze zich op kunt abonneren. En dan krijg ze alles met. En Heidse is eigenlijk alweer onder de buks, zoals het dan net. Maar ik zie dat Mofort ook alweer onder de buks hing. Wessem ook. En daarachter Neil B. As, pak hem nou uit. Tim Sillikes zien we van Heidse. Kijk die concentratie. Gewoon naar onder kijken. Naar het gras kijken. Niet in dat vizier even. Want dan moest er een heel smal punt kijken. En dan zus een soort kruts. En een rondje. En doorin moest ze eigenlijk zorgen dat ze niet precies het bulk in het midden hebben. Maar dan moest een klein beetje pakken. Dan werd ze namelijk ook dat ze in het midden van het bulken zit.
En Tim Sillikes heeft zijn eerste 3 punten af uit deze kavelronde. En de zus komt nu onder de buks. Hij heeft een schouderdeken voor de klem van de buks om zich beter en relaxer te voelen. Schouderklopje van broer en zus. Tim en Esther. Tim nu met de paraplu. En als zich een stukje kleiner is wie Esther, ja, dan zal ze iets anders die buks op de aanlegbouw moeten herken. Maar dat kan wel, want er zit inderdaad een soort zaag gemonteerd onder op die vogelbuksen. Waarmee in ieder geval heel lekker op de haak. We hebben een misser. We gaan deze kant op. We gaan deze kant op. Naar Wessem, hier op L1 Radio. Dat Wessem heet gemis. Dus dan hebben we nog 3. Dan gaan we of naar Niel bij As. We gaan of naar Moffort volgend jaar. Of we gaan naar Heidse. Wessem, de schutterie die dus 5 keer het OLS mocht organiseren. Omdat ze hem ook 5 keer won. In recent verleden 2005. De schutter onder de boom heeft waarschijnlijk gemis. En de emotie zal het je vanzelf zien. Neemt de paraplu over. Wordt nog bemoedigend toegesproken. Klopje achter op de rug. Niks van aantrekken. En nu wordt de druk steeds hoger. Het publiek gaat ook zich dan verschuiven naar een plek waar ze misschien bij de winnaar stonden. Dat weten ze natuurlijk nog niet van tevoren. Maar mensen kijken eens achter zich. Van wie is er allemaal heen? De hoogwaardigheidsbekleders van de gemeentes die komen ook deze kant op. Burgemeesters zien er allemaal al. En Wessem had hem natuurlijk wel hier willen hebben. Het is alweer 20 jaar geleden. En dat is een mooi ritme, hè? Als je hem om de 20 jaar kunt organiseren. Het Oud-Limburg Schuttersfeest. De Hols, het tweede grootste evenement. Het eerste grote evenement van Limburg. Boete evenement festival is Pinkpop. En dan ook eigenlijk qua grootte en qua vergunningentraject het Oud-Limburg Schuttersfeest. En de volgende punten van Wessem zien wel raken. Maar ja, er staat nog eenmaal één krutsje. En misschien kijken of we een eerste reactie kunnen krijgen van de persoon die gemist heeft. Het zal eerst opgevangen worden. Ja, dit kunnen de misser met zich doen. En dan hebben ze die broeders en zusters nodig voor de truus. En het is een terugkomende emotie die ieder jaar verdeeld wordt over andere schutterieën. En soms over steeds dezelfde. Je ziet wie voor camera's, wie voor fotografen van de Limburger, van het Schutterstijdschrift. We hebben een kleine verrassing voor alle kinderen onder de 12 jaar. Bij het etendorp voor de feeststand kunnen de kinderen een gratis roomijsje van Il Primo komen afhalen. Voor alle kinderen onder de 12 jaar een lekker ijsje bij het eetdorp. We hebben dus nog 3 schutterieën op het OLS. Heidse, Moffort en het Belgische Niel bij As. Ik weet ook dat ik Janne was. Wat dat lijkt dat iedereen naar de binnen wil. Ja, we zien dat dat is een echte vereniging er ook al een heel erg team, maar de veelvereniging is gewoon ja, ontzettend leuk. Waar was hem dan? Waar was hem dan? Ja, we moeten nog een paar puntjes eten, dus die proberen we af te doen en dan ja, een vierde plek. Als we
Asfedal natuurlijk fantastisch resultaat. Zoveel verenigingen dan achter gelaten. Dus mogen we zeker trots op zijn op een vereniging. En nog 3 erin, wedstrijd zeker dat Oudegmos kan scheten. Ja. Succes. Dankjewel. Het gaat eigenlijk prima met Wessem. We hebben alleen een misser. En dat is deze schutter die nog getruist wordt. Dat soort pleetjes wil natuurlijk toch ook iedereen een beetje hebben. Er is weer een nieuwe misser. We moeten naar Mover toe. Voor ander verdriet. Voor ander verdriet. Dus, we gaan het OLS in België krijgen bij Niel Beas of in Heidse. En Mofort heeft dus gemist. Wilma van Pol heeft gemist. Ze is tijd onder de buks. En ze moet nog een punt scheten. Ook dat kan nog eenmaal gebeuren. En het duurt een beetje spel. Het duurt een beetje spel. We kunnen het binnen een paar minuten zien afgelopen. Dit is Wilma. En ook zij zal, als ik het goed heb, fantastisch weer opgevangen door de collega's van Sint-Urbanus Mofort. Lukt het niet, Wilma? Nee, de eerste is me mislukt. De eerste? Ja, maar mijn eerste shoot van de zoveelste kavelronde. Ik weet niet, ben ik kwijt. Ja. Niks aan te doen, dan moet iemand missen. En helaas ben ik dat geweest. Had ze wel een goed seizoen, afgelopen maanden? Oh ja, ik voel me altijd wel lekker met shooten. Ze hebben gewoon alles geraakt, behalve nu? Ja. Kan gebeuren, hè? Nou ja, dat was goed opgevangen, toch? Ja. Dat deed je zonder buks al gelijk. En daar was een team voor. Ja. We waren geen naar Mofort gekomen. Ja, ik ga je ook heel zien komen, maar dat is even ook wel een hele organisatie. Applaus voor dit. Ja. Succes. Oké, dank u wel. Mofort is klaar en wordt waarschijnlijk derde op het OLS. Mijn collega's zien ik met een camera bij, klopt dat, even kijken, die zien ik inderdaad bij Heidse stonden gewoon weer nog Niel Beas. Dat is wel een paar kilometer verderop, ook in de auto. Maar ook hier op het schuttersterrein moeten we een eind gaan lopen. En dit is Niel Beas. Nog 2 schutterieën erbij. Nog 2 schutterieën in de strijd op het OLS in Doenrade, in Doender. Op de Schutterswei. Waar we scheten richting Merkelbeek, richting Bingelrade, richting Klein Doender, richting Oorsbeek. Wie groeit is of vuurt de stress? Dat is een stuk de vraag. Robert Baten staat onder de buks. In alle rust. Concentratie. Doe ik zelf niet de kogel erin te doen, daar hebben ze een buksenmeester voor. Ik kijk ook nog even goed naar die keugel. Zit er geen rare tussen. Nou, dan lukt ze dit eruit. En die huls die erin blief, die komt natuurlijk met enige hoge temperatuur eruit. Hij plaatst hem zonder schoen te maken. Dat doen andere schutter, buksenmeesters wel. Plaats hem terug in het kogelkistje. In het munitiekistje van Niel Beas.
We luisteren op de radio natuurlijk ook mee wie het met Heidse zit. Terwijl Moffert daarachter een groepsportret maakt. En met opgeheven hoofd teruggaat richting Midden-Limburg. Met een chique derde plek waarschijnlijk. Dat heeft ook weer te maken met de telwijze van die kavelronde. Heidse of het Belgische Niel bij As. Dominique Geboers is de 6e schutter van Niel bij As. En als ze de laatste, de 6e is, dan wordt ze vanzelf de achterop shot. En Dominique schudt de eerste kogel raak. En nogmaals, het kan nog een paar uur duren. Maar het kan ook nog een paar minuten duren voordat we een waarschijnlijke winnaar hebben op dit OLS. Het is een ouderwetse Nederland-België aan het weren. Maar bij de OLS-federatie telt dat niet. Iedereen is onder de paraplu van de eindfederatie. En of ze nou het Belgisch Limburg komt of het Nederlands Limburg. Als ze maar op dezelfde manier dit schietspelletje duist. En dat gaat met de traditionele vogelbuks. Die toch nog door een paar wapenhandelaars gemak wordt in de provincie en ook de boete. Het zijn apparaten van 10, 15.000 euro als je die niet moest kopen. Misschien wel 20. En dan moest je natuurlijk af en toe een buks vervangen. Vanwege slijtage. Het gejuich bij Niel bij As en bij de fans en bij de achterban van Niel bij As. De schutterie die al 2 keer het Oud-Limburg Schuttersfeest naar Belgisch Limburg holde. In 1976 en 1988, ze vertelden het al. Nee, dat gaan we niet doen. Dames en heren, we gaan verder kavelen voor de volgende ronde. Er zijn momenteel nog 2 schutterijen in de strijd. Dat is Sint-Martinus, Niel bij As en Sint-Nicolaas. En de omroeper van de OLS-federatie van de schietcommissie, ik denk dat het Martin Roding is op dit moment. De keizer van Noorbeek, die roept dat we weer gewoon beginnen. Kijk, Dominique Geboers zit interview afronden met L1 Radio, gezet Judith Kuipers door. En Dominique zegt van ik pak de buks weer en we gaan verder. En dat is ook een beetje een spel als je nog 2 schutterieën over hebt en de gelapsveur op die andere. Ook dat kan weer tot druk leiden. Alhoewel, ze stonden zoei doet elkaar, ze kunnen elkaar nauwelijks veulen, nauwelijks zien. Het is eerder op zichzelf. We kunnen misschien een risico lopen door nog heel even naar Heidse te gaan. Gezien de rus waarmee Niel bij As aan het schieten is, kunnen we dat misschien gokken. Liever toch een beetje een Nederlands-Limburgse zender. Dus het is wel logisch dat we als we live zien nog ook nog even bij Heidse gaan kijken.
Niel bij As schuurt rustig. Misschien kunnen we wat sneller lopen inderdaad. Ivo zit scheet dan op, de cameraman. Lopen voorbij Wessem. Lopen voorbij Gratum. Die liggen er goed. Het is of Heidse of het is Niel bij As. Een schutterie die blij is ook met nieuwe aanwas, nieuwe jeugdleden. En dat is natuurlijk altijd goed voor een vereniging om dat te hebben. De vereniging heeft ook een nauwe samenwerking gezocht met de Harmonie van Heidse. Om samen te werken op het gebied van muziekopleidingen en muziekeducatie op school. En daardoor is zo'n schutterie ook zichtbaar geworden op een school. En dat heeft er weer toe geleid dat de basisschool De Neerakker van Heidse sinds lange tijd weer is metgedaan aan het kinder-OLS 2 weken geleden. Overigens een blootheid donderdag was het op het schutterstrein in Doonder. En door de dorpskern van Doonder. Broer en zus nog steeds onder de scheetbuim. Tim en Esther Silkes. Dat zien de eerste 2 schutters. Tim is de vooropschut, dank op Esther. En dan kregen we Janine Bekkers dadelijk, Vivian Jansen, Huub Heijnen en Jos Rijks. Is dat het 6-tal dat de het beeld, het overwinningsbeeld, de het bronzen beeld met gaat nemen naar Heidse. Wat zal dat een feest geven door? En dan zet maar iedereen klaar. En dan ga ik maar de kwakkert vast wassen vanavond. En al die andere tradities die huren bij Klein Parijs. En bij het dorp Heidse toch een beetje de centrumfunctie in de gemeente Leudal. We pakken nog het schot van Esther mee. Esther heeft alle tijd terecht. Bewoog best wel met de buks, maar toen waren de kogel gelukkig al weg. De collega's van het andere camerateam die niet live zien, die letten op Heidse. En dan zullen we nog even terugkennen naar Niel bij As. Gewoon weer een paar kilometer lopen. Je ziet het aan de felle groene kleur. Ze stonden nog. Collega's van de radio hadden het ook in de gaten, stonden ook bij. Ze missen eigenlijk niks. De radio die knettert hier op mijn oor, dus dat komt allemaal goed. Kijk, en deze is de jeugd bezig met vlogs volgens mij en allerlei moderne opnames. Zit je op het nemen? Ja, zeker. Ik ben live nu op Facebook zelfs. Ja. Is ze live op Facebook? Ja, ik ben nu live op Facebook. Oh. Klopt. Ja. Was ze dan niet, stoor ik dan niet? Nee, dus nee, je gaat niet zo wie bij je op de omroep. Nou, dat scheelt dan, ja. Ja. Wie moet er winnen? Ja, ik weet niet wie moet winnen. Het zou leuk zijn als het weer eens een keer een Belgisch Limburg is, Niel bij As. Het is lang geleden dat een Belgische schutterie heeft gewonnen. Dat zou ik ook wel weer eens leuk vinden. Maar het maakt voor mij eigenlijk niet uit. Het is altijd leuk het OLS, ook woeste is, maakt niet uit welke wij. Ook dat we hier met alle nieuwe schutterieën dit jaar alles hebben kunnen organiseren. Dat is ook heel erg fijn. En ik ben blij dat er tenminste nog een OLS is gekomen. Daar heb ze geliegen. Dank je Kai. Kai heeft het uniform aan van Schummert, van de plaatselijke schutterie. Unieke kleuren, er is geen enkele schutterie die die kleurencombinatie heeft. De kunstenaar uit de buurt van Schummert heeft dat ooit dus ontworpen. Charles Eyck, hoe het mens.
En we zien weer bij het knalgroene van Niel bij As. De spannende ontknoping hier in Doonder op het OLS 2024 in de gemeente Beekdalen. De strijd tussen België en Nederland. Tussen Belgisch Limburg en Nederlands Limburg. Ik zie mensen van de Seatcommissie naar boven kijken naar de herk. En als ze goed kijkt, dan staat er een punt minder of zoiets. Dat is niet ganz duidelijk. Ik vroeg het even aan Judith Kuipers, die heeft het misschien gehoord. Was er iets met een punt? Of best even live op Facebook? Ja. Ik meen dat ik toch een punt mis. Een puntmes? Ja. Onder die volgende drie. Onder die volgende drie. Ik ben even kijken. Ik zie geen gemispunt, ik weet het niet. Het is geen gemis, maar er ontbreken punten. Ja, ik zie toch een kort staafje staan, toch? Of niet? Ja, ik weet niet of vanuit hetzelfde kijken. De volgens wie het met de hek is, volgens zich op de radio. Ja, zoals ze volgen inderdaad. Ik zocht de schietcommissie kijken, maar hij is immers van de schietcommissie. Ontbreekt er nog een punt? Ik denk het wel, hè. Zo te zien. Maar... Ja, ik zou goed kijken. Dat zullen ze denk ik dadelijk wel vragen. Ja, de optekeneer weet dat. Ja. De optekeneer is Roger Weetjens. Een van de aardigste mensen uit Stockholm. Roger. En die hield er rekening mee dat er op een gegeven moment geen punt staat. En dan moet Niel bij As natuurlijk op een andere plek dat punt vandaan halen. Maar dat kan natuurlijk dat er in de loop van de wedstrijd een punt van afwijkt. Of ze zien vergeten destijds met het maken van die herken om die punt erop te zetten. Maar het kan ook met de kinderen die herken om hoog en hem lieg takelen als die ververs moeten weren. En dan kan er ook een punt van afvallen. Maar dat is dus niet de schuld van Sint Martinus Niel bij As. Want ze zien nog niet eens aan dat punt. Kijk, er staat nu nog een erboven op die reek. En dan ontbreekt er eigenlijk aan de rechterkant een bulke. Ik weet niet of Ivo die ook kan zien. Ze zien aan de rechterkant onderin bezig. Maar goed, het zal maar wel goed komen. Er wordt op gelet. Er wordt rekening mee gehouden. Ik denk dat Robert Baten dit weer is onder de buks. Bij Niel bij As. Rustig aan. We hebben alle tijd. Ook dit punt is er vanaf. Ja, zo'n stekje kan wegweien of eraf vallen. En Niel bij As heeft nou dat punt overgeslagen, dat er ook niet is, dus dat kan ze ook niet raken. Dus er zijn nog bulkjes genoeg op deze praktische lege herk. En dus allemaal niks aan de hand. Het is nog steeds 1-1 tussen Nederland en België. Het gaat goed met Roger. Sorry, Robert Hitte, Robert Baten en ook een Dominique Geboers. De buksmeister weer onder de buim.
ik even goed kijken wie ze het zijn. Dat is goed gezien. Dat is afgeleid. En er is net tegen Niel B. As gezag gemug aan de andere kant. Een ander bulken pakken om dat laatste punt dadelijk neer te zetten. En dan klopt de administratie ook weer. We zien nog een klein oor bezig live op Facebook, Bejoch. Met de ontknuiping van het Oud-Limburg Schuttersfeest. Een oor geleden hadden we nog 4 schutterieën in de race. Veer uit Midden-Limburg, Gratum, Moffort, Heidhuizen. En weer bij de andere ook weer. Oh ja. Wessem natuurlijk. En één vereniging uit Belgisch Limburg, Niel B. As. En er zien er nog 2 over. Het OLS Geit of nog Sint-Nicolaas Heidse. Die zien er gans achter een scheten. Of we gaan naar Belgisch Limburg. Dus weer winter. Sintermerte of Sinterklaas. En het extra punt is ook aan de bovenkant eraf gegaan. En daar gans verderop wordt ook gejuicht bij Heidse. En zien we een ronde verder op het Oud-Limburg Schuttersfeest. En kan ik me voorstellen dat het spel over een paar minuten weer doorgaat. En misschien wel over een paar seconden. Om een beetje de druk erop te houden. En dan merk je zo goed dat allebei de schutterieën. Hier ook deze Robert Baten, die wil voor geen meter missen. Als ze eenmaal zo wiet komt, wil ze ook het Oud-Limburg Schuttersfeest naar die dorp holen. Rup Emes en een beeropener in de hand. En de beeropener gaan we eens een paar flessen beer holen. Ik denk het niet. Ik denk dat er wat frisdrank gaat holen. Robert. Ga je beer holen of lukt ze frisdrank holen? Keugels. Keugels? We gaan keugels beerhalen dus. Ben je een beeropener? Nee, toch niet. Waar dat de sleutel van de kerk? Dat was de sleutel van de KV. Oh ja, je ziet ons door de keugel hier. Ja. We moeten een kist bij je halen, hè? Ja. In de aanhangwagen? Ja. Oké. Heel goed. Ik had het verkeerd gezien. Ik ga een beeropener maar aan de sleutelhanger. Met een sleutel eraan. Dit is een apart parkeerterrein waar alle buksenmeesters hun aanhangwegentjes hebben staan. En waar ze alle apparatuur in hebben, waar ook de uniformen, de muziekinstrumenten bij zitten. Want straks als de prijsuitreiking is en die enorme feesttent erachter, dan is het ook de bedoeling dat al die verenigingen in vol ornaat, en dus niet in deze groene jesjes, de tent inkomen om de in ontvangst te nemen. Dan gaat het natuurlijk heel officieel. En daarom zien er natuurlijk ook zoveel schuttersleden hier op de achtergrond aanwezig. Want de kans is gewoon groot dat ze hier ook weer enorm veel media-aandacht mee krijgen. En dan moesten er picobellen opstaan. En goed, de krijgt dus een enorm evenement in de schoon geschoven. En dat kent ze ook niet als schutterie zelf, kent ze dat organiseren. Daar hebben ze ook professionals bij nodig. Dus als een aparte stichting moeten oprichten. Die vanavond, morgen aan de slag gaat om het volgende Oud-Limburg Schuttersfeest te organiseren. Want dat hebben ze nodig. Een gans jaar voorbereiding om dit allemaal voor elkaar te krijgen. En dan is het inderdaad een groot wonder dat het in Doenrade, in Beekdalen in de gemeente, dat het met 9 schutterieën in een half uurtje is gelukt. Wie het dus vorig jaar in Nederweert niet kost doorgaan. Nederweert is eigenlijk de winnaar van afgelopen jaar, maar kost het dit jaar niet organiseren. En daarom zien we hier in Doonder. We draaien maar weer om. Naar het golvend heuvellandschap, naar de vlaggen die daar achter wapperen. De vlaggen van België, Nederland, Europa, Vlaanderen, Beekdalen. Limburgse vlaggen. Peter Berger is volgens mij de vooropshot. Ja, Peter Berger. Hij heeft zijn groene jeske toes laten hangen. Hij heeft ze vanmorgen vergeten natuurlijk. En alle spanning in richting OLS. Een andere oogklep komt hier op de buks. Want dan kunt ze namelijk ook met de
met een bril op de kogel afschieten. Ik weet door de ervaring dat ze de bril niet af hoeft te doen om een punt te zetten. Alleen als ze een petje op hebt, zoals ik vandaag, moest ze het even omdraaien. En dan zit ze met die klep tegen het geweer aan, tegen de buks aan. Katrien Baten staat onder de buks namens Neil B. As. Jazeker. En als je ook afvroeg, wie zit er nu met Heidse? Het gaat goed met Heidse. Ik huur op mijn oor, ik luister op mijn oor mee naar de radio. Een ander camerateam staat bij Heidse. Dadelijk misschien wel het gejuich en de overwinningskreten op te vangen voor andere televisieuitzendingen vanavond. Wij zien live, concentreren we ons even op Neil B. As, schutterie uit Belgisch Limburg. Die met een lang gevecht bezig is tegen Heidse. We gaan wat op afstand. En misschien proot ik ook wel iets te hard, dat kan natuurlijk ook. En ook Katrien heeft de drie scheut erop zitten. Edwin van Oosten onder de boom. We hebben nog nooit natuurlijk van die mensen gehuurd. Zoveel contact hebben we niet met de gemeenschap in Belgisch Limburg. Maar geloof me, ze zijn lid van een vereniging en daar gaan ze voor. Dat is allemaal vergelijkbaar met al die andere schutters die bij de schutterieën zien. En zeker als ze zo wiet komt als vandaag hier in Doender. In het golvend heuvellandschap, dan wil ze de ook met naar huis nemen. Christel Loveriks onder de scheetboom. Ja, wie blijft ze rustig? Wie hield ze de concentratie? Dan hebben ze een team om de geer nodig. En Neil B. As kiest steeds voor een wisselende parapluhalder. De buksenmeester zelf schudt ook mee, dus die moet ook af en toe wisselen. En misschien is dat het juiste concept. En misschien is het beste concept al als je die familie en de schutterie hebt. Dat kan het ook zien. Dat is allemaal een beetje psychologie met een nate vinger. En zo af en toe, dat hebben we al de hele dag gehad, stikt er een frisse bries op. Maar
De buim stond best wel steady. Ze hebben die lijnen, die scheerlijnen waarmee de schuttersbuim vast stond, iets anders gemonteerd als andere jaren. Ze stond iets breier, waardoor eigenlijk de buim wat steadier stond in de wind. Maar goed, je hoeft zich maar net te vergissen. Iedere kleine beweging is een drama voor een schutter, want dan gaat het echt mis. Om 11 uur is de wedstrijd begonnen in Doonrade. Vanmorgen. Dus er staat op een gegeven moment natuurlijk ook een aantal oor in de boetelog. Ja, Hulsboor is het niet. Je kunt zo ook af en toe gaan zitten. Maar er moet uiteindelijk een winnaar komen in de loop van de middag. De 5e schutter, dus bij Niel As onder de buks. Robert Baten. Wordt inmiddels een bekende Belgisch Limburger. Het eerste punt is af. Het is en blief overigens een echte wedstrijd om via de radio te volgen, omdat ze met hun camera ook nauwelijks die punten kunt volgen. Tenzij ze door, net zoals bij de biathlon, wat van die aparte cameraatjes misschien om moet zetten. Dat is misschien wat voor de toekomst. Robert Baat heeft weer een punt af, nog één. En dan is Niel As alweer hoorskloor. Dan komt Dominique Geboers. En dan beloof ik ook, als het allemaal niet werd uitgeschoten, dat we nog even naar Heidse gaan zo meteen met de camera. Via de radio is te huren dat er alles goed gaat in Heidse. Ook het Robert Baat al zijn 3 punten weer af. Het lijkt misschien heel makkelijk, maar dat is het niet. Dat is hetzelfde als met dachten, dat ze denkt van die pielkes die goeie kwam. Maar doe het maar eens. Goeie maar eens 3 keer in de 20. Dominique Geboers met zijn korte box. En zijn schouderkussentje. Met een prachtig borduursel dat hem gelakt moet brengen in Doender. Waar hij vast en zeker nog nooit van zijn leven is geweest. Het eerste punt van Dominique is af. Ook het tweede punt van Dominique is eraf. En alle ras gaat de nieuwe kogel erin. En alle ras gaat de parapluhalder die paraplu goed zetten. Maar Geboers schudt ze heel erg makkelijk. Al de ganse dag. En af. Niel As is een ronde verder. Ook dat kan geveulig liggen natuurlijk, omdat Heidse nog een scheet is. En die huren het gejuich.
Laten we kijken bij Heidse. Onze cameraman die is qua conditie heel snel, dus die is zo aan de andere kant van dit schuttersterrein. Want Heidse moet gewoon alles afschieten, want anders is het kloor. Want Niel bij As heeft gewoon in deze kavelronde, in deze scheetrie alles af. Dus als ze bij Heidse even zijn fout maakt, is het meteen kloor. Jos Rijks onder de buks. En Heidse is ook weer een ronde verder. Misschien kunnen we even naar de burgemeester. Die staat hey. Mooi op het randje. Spannend hè? Heel spannend. Oh, nog een ronde dus. Wat zegt u? Nog een kavelronde. Ja, heavy hè? Ja, kijk dit. Hoe lang bent u hier? Van vanochtend 11:10. Oh, toch al? Ja. Oh, dan had u er vertrouwen in. Maar er zaten nog wat schutterijen erin hè, van uw gemeente. Dit jaar viel het mee, 2. Oh, het viel zelfs tegen. Nou ja, ik formuleer het als veel mee. Ja. Maar bij de laatste 5 en nu ja, dit is drop of eronder hè. Nou, we gaan winnen. Ja? Ja, we gaan winnen. Ik hou u eraan. Burgemeester van Leudal, Smalslegers. En misschien dat we even bij Heidse kunnen blijven. Want er is niet gezegd dat we gewoon pauzeren. Het enige is alleen dat op de herk van Niel bij As, daar waren alle punten op. Dus Niel bij As kreeg nou, die kon bij iets doen onder Beerston. Ook weer interessant. En wat duidt dat met die team? Je kunt ook nog zo, hè? Ja, die heeft steun nu voor de R. Nee, maar je kunt ook gewoon neer doen. Maar het steun niet voor R. Oh, sorry. Die steun hier. Ja. Zet dig even. Het deed al een oor, dat ding op de R. We beginnen aan de volgende kavelronde en ik spreek even ook nog Niel bij As. Die zien opgeschoven deze kant op. Niet veel, een paar stukjes, een paar meter. Die hebben een boom gevonden waar nog wat punten op stonden. Van een schutterie die eerder is afgevallen. En daarom gaat de wedstrijd met Heidse verder. Tim Silkes onder de boom. Diezelfde concentratie weer. Die wel oren zien. Nogmaals, als je net inschakelt, we hebben nog 2 schutterieën over op het Oud-Limburg Schuttersfeest 2024. Heen Doonder, Heidse, Sinterklaas, Sint-Nicolaas en Niel bij As, Sintermerte, Sint-Martinus. 2 belangrijke heiligen uit de lage landen, waar veel kerken, parochies nou zien vernemen, nemen het tegen elkaar op.
Uiteraard zien het broeders en jij met het spel. En beide schutterieën, beide burgemeesters hebben toegezag bij Niel B. As en bij Heidse dat ze het OLS gewoon organiseren volgend jaar. De uniformboksen van Heidse, die zwarte boksen met een klein geel streepje. En daaroverheer de regenjacks met het moderne logo van Sint-Nicolaas. Esther Silkes. We zien niks van hem. Het is tijd onder die grote paraplu die wat schaduw moet brengen in het kiekorganisme van de Bucks. Heidse heeft 2 munitiekoffers doorliggen, dus waarschijnlijk keugel genoeg. Janine Bekkers wacht op de overname van de Bucks. Probeert op te zien, probeert geen camera te zien. Oh, toch even een knipoog. Het is natuurlijk ook wel eigenlijk een feest als ze zo weekends komen. En als ze zoveel aandacht kunt genereren met die vereniging. Schouderklopjes voor Esther Silkes. En Janine Bekkers neemt het over. Zorgen dat de hoorn niet in de war zitten. Of in ieder geval niet in de knuip komen met de Bucks. En er werd goed geschoten, want anders waren we niet al oren bezig. En zien we niet al zeker dik een half uur bezig met deze 2 schutterieën. Heidhuizen en Niel B. As voor de overwinning op het OLS. Op dit punt is raak van Janine. Het gaat allemaal heel steady. Ja, op een gegeven moment zit ze in een ritme. En dan kan alleen maar een onoplettendheid dich uit concentratie brengen. Maar ja, dat is wel op dit moment funes. Laten we het niet hopen. Als ze voor Heidse is, uiteraard. En laten we niet hopen voor Niel B. As als ze voor Niel is. Er komt nog een derde schot voor Janine Bekkers. En als je denkt, wat duurt me dat lang? Ik moet met de auto weg. Dan zet je ook door de radio aan en dan kun je alleen radio volgen. Ook door krijg je ieder punt eind voor eind met. Janine Bekkers zit fantastisch geschoten weer. Alles eraf. En ik begreep dat Vivian Jansen
onder de bukskruip, zo heet dat dan. Eerste punt van Vivian Jansen is af. Vivian linkerhand in de test. Gewoon even te steunen, afkieken naar onder. Een techniek die ze zich kunt aanleren als team. Als vorm van concentratie. Ook deze is raak. Van Vivian Jansen. Opnieuw die concentratie. Er wordt niet met elkaar geproot. Er wordt ook niet gerend om de volgende kogel te pakken. Er wordt rustig erin gesloten. En vastgeklemd. En pas als de schutter dan denkt van ik ga hem eens eventjes in het vizier pakken. En richten. Pas dan zal het schot gebeuren. Laatste schot van Vivian Jansen. Hoppa, af. Wat knap allemaal. De 5e shot. Huub Heijnen. De oogklep wordt omgedraaid. En de ene kiek lever met zijn linkeroog, dan met zijn rechter. En de ene liet de buks lever op de linkerschouder als op de rechterschouder. En Huub in een bepaalde techniek, zoals dat hij eigenlijk zijn rechterhand over de linker elleboog klemt. Maar goed, dat doet hij ook al de ganse dag. Dat is zijn manier van schieten. Hoppa. Weer een punt voor Heidse. En achter mij kijken we met een linksoog naar Niel Beas uit Belgisch Limburg. Terwijl mijn cameraman hoort zijn arm eraf valt. Het is al een oor aan het filmen. Ja, zo heet dat. Maar dat zijn geen kleine cameraatjes die er geshowd werden. Ivo zei, heb ze nog een klus voor mij? Ja, en ik wil dich inhuren om de komende veeroor met een camera op de schouder te gaan lopen. Op een weiland in Doendel. Hij zei, ja, ik kom. Oké, we concentreren ons op meneer Heijnen. Hoe het heet ze. De nog zijn tweede punt moet. En de tijd neemt. En raak voor Huub Heijnen. En de rust die Heidse pak maakt natuurlijk ook dat Niel Beas zo meteen weer eerder klaar is. Want daar zien we Dominique Geboers, de achteropshot, al onder de boom stond. En dan zal dadelijk dat Belgisch gejuich weer klinken. En dan moest ze zich aan deze kant van de grens niks van aantrekken. Dan moest ik blijven concentreren. Maar toch, de huurs die andere juichen. En de huurs dat Niel Beas een ronde verder is. En hier komen nog 3 punten van de achteropshot. Jos Rijks. Maar ja, die man die heeft het allemaal. Het ziet er ook goed alsof we dit al jaren duidt, al decennia duidt. En liet me niet echt een mens die zich gek laat maken. Jos Rijks.
Sint-Nicolaas Heidse. Schouderklopje van Tim Silkes, de keugelpak. En deze kogel alvast gelaaien hit. Hoppa. Eerste punt voor Jos is eraf. En dan kent ze wel een paraplu-drager bedig hebben staan. Kent ze buksenmeester hebben die gehelpen, maar dan moest het alleen doen. De 1000 met 10 team. Maar de trekker overholen, dat is neem eens anders verantwoordelijk voor als zichzelf. Het is 10e vinger. Daar hebben ze op die buks een haan. Die moest ze spannen. Als ze zeker werd van ik zit goed. En dan moest ze met 10e vinger naar de trekker. En die hoeft ze maar een beetje aan te raken en dan is de kogel weg. Nog 1 punt voor Jos Rijks. En dan is ook Heidse weer door naar de volgende ronde hier in Doender. En het is hier druk, want de meeste mensen komen natuurlijk uit Nederlands Limburg. En gewoon achter de hekkenstoon heen bij Heidse. Heidse is door. We zijn nog niet klaar vanmiddag op het Oud-Limburg Schuttersfeest 2024. Wat een ontknuiping. Wat een ras. Be cool dat iedereen blief. Dames en heren, de bijgeschutterij. Ook Jos Rijks. Wij lassen even waarschijnlijk gewoon we de buks even opbergen. Er wordt een pauze ingelast. En ik denk dat dat voor ons ook verstandig is. Misschien even te pauzeren, al is het maar om de arm van de cameraman wat rust te geven. Een pauze van een kwartier. Ik denk dat we over een kwartier terug zijn hier live op Facebook. Er zit nog keugel genoeg hier bij Heidse. En door is nog een ganse munitiekist. Meneer Rijks, beste Jos, waar we de ras. Ja, zeker. Hè. Dus, wat ga je nog hoor. Dus, ik hoop net van dit mens moet al decennia lang onder de buk stonden, dat weet ik ga niet. Ja, dat is de 41ste keer dat ik met je op het overlijst, dus aaneengesloten. Dus de vorige keer in 18 zoveel heb je nog meegemaakt? Nee, maar in 2012 is het ook tweede geworden. Tweede? Ja. Dat willen we nog niet. Nee, maar ja, daar heb niks alles in einde. Dus, maar het gaat gewoon, dus we proberen er het beste van te maken. En we gingen voor een podiumplaats, dus die hebben we al. Ja, die heb je zeker. Wist je niet wat weer aan of vuurt het zo? Nee, dingen. Nu is het best wel warm, dus om doorkomen. Of vanmorgen? Straks is het echt koud. We zien het verenigingsshirt, ik zie nog een trui en dan nog de warme jas. Ja, dat komt goed. Dus, ja, dat belooft me dan. Dat merk ze straks vanzelf. Jos Rijks van Sint-Nicolaas Heidse. Kijk u even naar mijn manager. Gaan we u even pauzeren of moet ik door? Ja, we zetten de camera even op een statief, zodat we niet weggaan. En dat betekent dat de arm van Ivo, die moeten we even inmasseren met babyolie. Dus dat gaan we nooit doen. Wie is dadelijk? Gemist niks, hè? We blijven bij Niel, bij As, we blijven bij Heidse. Maar we zetten even de camera in een rustpositie. En ik haal ook even de mond, dat is voor sommige mensen ook wel fijn. Oh, richt maar even op de kerk van Bingelder, dat is mooi. Dan zien we die ook eens. Prachtige kerk van Bingelrade. Wie is dadelijk? Over een minuut of 14.
gehuurd het eerste schot bij Niel bij Assen. Ik heb een kwartier lang naar de Sint-Lambertuskerk van Bingelrade gekeken. Uit 1934. Van architect J. Schoenmakers uit Sittard. Dat staat allemaal op Wikipedia. Je kunt ze allemaal opzoeken. Dat heb ik voor gedaan. Omdat het zo'n mooie kerk is door onder Berghaaf in Bingelder. Heidse de veur opschut. Dat is zeg maar de allereerste schutter. Hè. Tim Sillikes heeft zijn eerste schot af. En door gans achterdoor bij Niel bij As werd ook volop geschoten alweer. Je ziet terug bij het Oud-Limburg Schuttersfeest. Hey, op de Schutterwei in Doender. Waar we vanmorgen om 11 uur begonnen met 36 schutterieën. En we overzien met 2 schutterieën. En een van die 2 kreeg, als ze niet missen, dit enorme grote schuttersevenement in de schoot geworpen. Om dat volgend jaar in 2024 op de eerste zondag van juli te gaan organiseren. En opnieuw lopen ze bij Niel bij As ietsjes voor. Die zijn iets sneller met het afschieten van de bulkes. Daar hebben ze met 10 teamen, die wist met 6 man. En omdat ze eigenlijk al een gans seizoen met elkaar schuurt, hebben ze een bepaald ritme. En dat kan natuurlijk nooit hetzelfde zien als dat ritme van een ander team. Ik wil het zeggen, nooit exact hetzelfde. Gemiddeld loopt Niel bij As 3 scheut voor. Leed er ook aan hoeveel handelingen dat ze moest plegen bij het wisselen van schutter onder de buks. De zus van Tim staat bij Heidse. Hey, Sint-Nicolaas Heidse onder de buks. Esther Sillikes verdwijnt weer compleet onder de paraplu. En dat is prima. Dan kunnen ze zich volop concentreren. En zich niks aantrekken van alle media en verslaggevers die op en rond die bij de schutterieën zich natuurlijk geconcentreerd hebben. En dat klinkt een beetje lomp, maar het is eigenlijk wachten op een fout. Weer maakt de fout. En als dan die andere schutterie geen fouten maakt, dan is het klaar. Drie punten moet iedere schutter afschieten. 3 punten. Dat is het spelletje. En met 6 man, 6 keer 3, telt ze 18. De concentratie ook bij Janine Bekkers in beeld. Janine is de volgende die aan de beurt is. Gaat nou onder de buks. Want Esther heeft ze allemaal eraf geschoten. Al de ganse dag. En afgelopen zondag ook. Nogmaals, doe het maar eens. Weer maakt de fout. Weer heeft er last gehad van de kleine pauze. Weer heeft er last gehad van die onderbreking. Er is een bijeenkomst geweest van alle 10 schutterieën die in de top 10 komen, van wie ze dadelijk de feeststand in moeten bij de prijsuitreiking. Dat gaat op een bepaalde manier. En ik heb toch van de 6-tallen geen mensen gezien, want dat leidt alleen maar af. En dat is heel verstandig en heel slim. Janine Bekkers schudt gewoon de punten af.
Derde punt van Janine Bekkers komt eraan. En ook deze af. Schouderklopjes van het team. Met Vivian Jansen nu. En het gaat eigenlijk gelijk op. Nu is Niel B. As volgens mij wat langzamer. Het team van Heidse wisselt weer. Andere buksmeester. Andere paraplu-drager. En als je wilt meekijken naar de punten die Vivian Jansen eraf schudt, dan moet je eigenlijk op die tweede lat kijken en dan de punten die aan de linkerkant van die tweede lat staan. We kunnen niet verder inzoomen. Het geeft ook meteen aan waarom dit geen televisiesport is. Want dan denk je van waar moet ik kijken? Je moet kijken aan de linkerkant, de tweede lat van links en dan ook de punten die links staan. Je ziet van die zwarte bulkjes, veerkantjes. Die ziet je op de stekjes staan. En door zal de schutter op moeten mikken. En als ze zo'n ganse rie af hebben, dan zien er 18 punten af. Nog 1 punt voor Vivian Jansen. Kwart over 5. Hier in Doender. Op het OLS. Waar we misschien nog een oor bezig zien. Nou, misschien nog maar een half uur. Maar misschien nog maar een paar seconden. Om te weten wie dat Oud-Limburg Schuttersfeest gaat winnen. En dat kunt ze winnen door vooral niet te missen. En je moet ook voorstellen dat afgelopen zondag hier begonnen is tegen een uur of 4:30 met 130 schutterieën. En dat is natuurlijk flink misgeschoten afgelopen zondag, waardoor er 36 schutterieën vanmorgen heen aankwamen om zich op te maken voor deze wedstrijd. En we hebben er nog 2 over. Heidse en Niel B. As. En die scheten al 1,5 uur perfect. Of eigenlijk al de ganse dag. Als het hebt over de laatste strijd tussen de 2 schutterieën. Heb ik denk ik al 50 keer het woord Niel B. As genoemd en 50 keer het woord Heidse of Heidhuizen. We zien Huub Heijnen onder de buks. Dat zien we niet. We zien de punten van Huub. En die kunnen we volgen. Want je weet nu onderhand wie het uitziet om immers onder de paraplu te zien staan. En ook kunt je meekijken op de herk, zoals dat heet. We zien vanmorgen begonnen met grotere blokjes. Maar deze getrainde schutters, deze is ook weer af voor Huub Heijnen. Die hebben een bepaalde techniek om eigenlijk dicht te richten op het stekje. En als ze dan door links met de buksgeest met het stekje volgend, komt ze eigenlijk bij het blokje goed. Ja. En als je dan een vaste hand hebt, dan heb ze hem eigenlijk altijd raak. En zien we dus nog wel even bezig. Ook dat laatste punt van Huub Heijnen is weer af. En dan komt Jos Rijks weer. De achteropshot van Heidse. Die zo rustig bleef. En al, hij zag het dus net, voor de 41ste keer op het OLS staat.
Geit Heidhuizen voor de 5e keer in de lange historie het OLS organiseren. Ze wonnen in 1888, in 1894, in 1901 en in 1948. Wat hadden we door stiekem willen meekijken. Wie toen eraan toe ging, hadden we kunnen vergelijken met wie het nog heet. Scheetbuim, gewoon van Holt. Aanlegstijgers van Holt. En misschien kunnen we nog heel even de punten van Jos Rijks metnemen. Even die laatste 2 punten, ja, deze is ook af, nog één. Maar huur op de achtergrond dat Niel bij As al klaar is. Dus luurt Jos zich gek maken door het gejuich van de Belgen. Of denkt hij van, kindsweg wat, ik schiet dat punt ook weer af. Jos, concentratie, kogel zit erin. Niel bij As, wacht af. Wat duidt Heidse? En dat punt is ook af. En ik denk dat, en dus ze aan de schutters van Heidse, dat ze de opdracht kregen om meteen weer te schieten. Er is niet echt een argument om te zeggen dat we weer een pauze moeten houden. Ook Niel bij As in die knalgroene jeskes. Wacht rustig af totdat ze de buks weer kunnen gaan opleggen. Dit is een fotograaf die we niet kennen, die volop in beeld staat. We gaan door met de volgende ronde. En de omroeper van Deens wint Niel bij As en Heidse. Veel succes. Wij uiteraard ook. Gezeten wie Tim Silkes eigenlijk zijn buks op de aanlegpool zaag. Waardoor ze lekker vast is op dat verse holt. Iedereen weer paraat, wie heet ze. Schouderklopje voor Tim van Jos. Teamwork. En Niel bij As. Hadden we op een afstandje in de gaten. Een paar scheetbuim verderop. En waarom stonden ze zo wie doet elkaar? Omdat we zo na de grote pauze vanmiddag bij de nieuwe indeling, wie er nog zo'n 20 schutterieën over waren, hebben we deze indeling gekregen. En stond Niel bij As sowieso gans aan die kant. En Heidse staat al een paar onhete scheten. Dus het heeft puur met het wedstrijdverloop te maken dat er zoveel ruimte tussen die twee zit. En dat ze niet even bij elkaar geplaatst werden. Dus hebben we nogal wat finales meegemaakt in het verleden. We zien ook een paar keer teruggekomen op zondagmorgen. Om het uit te scheten. 2 keer was dat een snel spel. We hadden het gauw gedaan. Binnen een kwartier hadden we toen een winnaar. Want naar huis gaan, dich misschien nog aan het drinken, misschien slecht slopen en dan op zondagmorgen terugkomen, compleet uit de concentratie. Dat gaat niet lang goed, tenminste dat is onze ervaring. We hebben een prachtige strijd gezien in Masniel nog jaren geleden tussen 2 Belgische schutterieën, die van Sint-Huibrechtsliel en Maasmechelen. Er wordt flink gemist aan beide kanten tot 2 keer toe. Het waren een soort Belgische thriller die gewonnen wordt door Maasmechelen. We hebben wel eens het gevecht gezien tussen de 2 schutterieën van Stramprooi, Sint-Catharina en Sint-Antonius van de Hei.
wat uiteindelijk wordt gewonnen door de hei. En de eindontknoping is nooit hetzelfde als de ander. Ik weet, het klinkt allemaal wat clichématig. En we zien de herk van Heidse. Proberen nog eens in te zoomen naar de plek waar het is. Je moet kijken naar de tweede lat van links. En nu gaan we de punten aan de rechterkant van die lat eraf worden. Er zien er al 4 vanaf. 3 van Tim Sillikes. En Esther heeft al 1 punt er vanaf. En nu het tweede. Dat heb je live er vanaf zien knallen. De tweede rechtopstaande lat dus. De verticale lat. En dan aan de rechterkant er stonden kleine zwarte puntjes. Esther Sillikes ook weer briljant. Als het gaat met schieten. Geef over aan Janine Bekkers. De nummer 3 van het zestal van Heidse. Ook dat punt van Janine Bekkers is af. In zijn schutterstenu een beetje met de hand rustende in het hengsel van de buks. Om even die rust te geven. En dan weer spannen en concentreren. Ook dit punt is af. Op zijn mooie groene schoen met roze veters. Zet ze onder de buks al de ganse dag. En gaat nou Vivian Jansen steunen. Met de paraplu. Schouderklopje aan Vivian Jansen van Jos Rijks.
schutters van Heidse nemen alle tijd, alle rust. En dat is ook prima, dat is nemen is het mot, dat is geen tijdslimiet. De krijgt iedere ronde 18 punten. En dit is weg. Volgende punt voor Vivian. We gaan nog eens even richting Niel bij As. Ja, niet naar die plaats zelf, maar gewoon in Doenrade naar de schutterie. Kijken of Ivo meegaat met zijn statief. Want, dat kunnen we misschien even laten zien, anders geef ik maar het statief. Oh, dat jij nou kijkt, Ivo. Hier stond de jongens klaar voor het 5:30 journaal van L1. Dus die houden nu Heids in de gaten. Dus moet ik even kijken naar ons NOS nieuws. Dit is weer Robert Jansen van de radio. Robert, zeg toch eens een keer hallo tegen de mensen. Zwaai even. Opletten. Ook concentratie bij de collega's van de radio. En we gaan richting ons vrienden uit Belgisch Limburg. Sint Martinus, Niel bij As. En vanuit hij kunnen we de verrichtingen volgen. Je ziet Robert Baten van Niel bij As. Hij heeft nog 1 punt te gaan. En dan nog 3 punten voor de achteropshot. Met de korte box, Dominique Geboers. Eerste punt van Geboers. Gaat af. En we kregen via de radio mee dat Heidse alles avondschiet is. En dat Jos Rijks als achteropshot nog 1 moet afschieten.
Het gejuich. Het laatste punt van Dominique Geboers. Van de aanhang van Niel B. As, die het beroemde Belgisch-Limburgse ziegezag al hebben ingezet. En gaat de organisatie nog ingrijpen, gaat de organisatie het nog moeilijker maken of spannender maken. Of met bepaalde spelregels de zaak onder druk zetten. Nee, we kregen weer een gewone ronde. En we zien gewoon door aan het grond met kavelen, zo heet dat dan. Het afscheten van die rieën van 18 blokjes. Dat heet in de volksmond het kavelen. Eigenlijk het afwerken van rieën. Een kavel, hè, daar komt het vandaan. En we volgen 2 schutterieën hier op het OLS in Doenrade in de gemeente Beekdalen. En die 2 schutterieën, ja, dat is Niel B. As uit Belgisch-Limburg. En Heidse. Sint-Nicolaas Heidse. Heidhuizen. Het is Sinterklaas tegen Sint-Merten. Die wedstrijd hebben we vandaag.
En we hebben in het verleden op het OLS heel lang gekaveld, heel lang doorgeschoten in Grevenbig. Maar ook in Gubbevors in 2010. Ook dat was een lange zit. Ik begreep van mijn radiocollega's dat we destijds in Gubbevors 36 kavelrondes hebben gehad. En we zitten nu bij 18. Tel uit je winst, zo lang kan het doorgaan. En de schutters van Niel B. As doen het ook nog steeds perfect. Edwin van Oosten is klaar met zijn 3 punten. En Christel Loveriks neemt de taak weer op zich. Eerste schot van Christel is ook weer raak. We zien de hand van Christel Loveriks van Doornbee. De nieuwe kogel komt eraan. Geit boven in de luip. En dan is het een kwestie van goed het bluksje in het vizier te hebben. Dan de haan op spanning zetten als dat zo goed is. En dan afschieten. De wisseling bij Niel B. As. Robert Baten weer onder de buim. Het is natuurlijk wel zo dat de zon draait en dat de zon misschien een andere schaduw kan gaan leggen op de scheetboom. Maar Robert Baten heeft er geen last van. Die schudt gewoon zijn eerste schot af. En ook deze het Robert weer af.
En ook het derde blokje. Het derde punt voor Robert Bates. Vanavond krijgen we de achteropshot weer van Niel B. As. Dominique Geboers. Ook Emil Steel de ganse dag zeer relaxed. De hobby uitoefent. Er is ook ieder jaar onder de vlag van de OLS-federatie een solo-wedstrijd. Waarbij ze niet met een team werkt met 6 man, maar dat is alleen schuts. En er zien schutters bij die met gemaak 350 keer achter elkaar een kogel afknallen. En de rest door hem hier mist dan een keer. En dan heb je dat persoonlijk OLS, zoals het dan heet. Meestal in april, in een weekend. Dat is het weekend van april. Heb ze dan gewonnen. Maar hij is het afhankelijk zien van die 5 anderen. Je moet ze vooral zelf zorgen dat ze niet mis. En als ze zelf relaxed eigenlijk die punten pakt, dan doet de rest van het team het hopelijk ook. 2 punten nog voor de achteropshot uit België. Hoppa, af. En we liggen een goed idee om dadelijk weer even te wisselen. Zodat we ook Heidse weer in de gaten gaan houden. Dat kunnen we vanuit deze kant goed, omdat de paraplu vanwege het zonlicht een beetje richting Oorsbeek gaat. Het gejuich is voor Niel B. As. Wat een ongelooflijke prestatie om dit zo lang te doen. En daarachterop ook het gejuich van Heidse. Nog geen winnaar op het Oud-Limburg Schuttersfeest 2024. Nog geen beslissing. Wel wat discussie van welke rie gaan we nou afschieten. Roger Weetjes van de schietcommissie van de OLS-federatie gaat een aanspraak maken. Welke schietrie gaat Niel B. As pakken? Er staan nog genoeg punten op die herk. Volgende ronde. Zullen we richting Heidse gaan? We gaan richting Heidse. Respect ook voor mijn cameraman. Die al een uur of 2 zorgt dat je kunt meegenieten van de finale van het OLS. We zien inmiddels weer bij Heidse. Bij Tim Sillikes, de vooropshot
Dat is de schutter dus die mag beginnen iedere keer. En dat is ook ja, een tactiek. Dus net als met penalty schieten. Wij leert ze eigenlijk als eerste beginnen. Wij geven het vertrouwen. En als ze zoals wie de Tim dat uit, al de ganse dag. Zo relaxed. Tim is alweer klaar. Zijn zus komt eronder. Esther, Silkes. En die zon die klimt nou achter ons. Door de ruk van de schutters. Want er was regen voorspeld vandaag hier op het schuttersterrein. Beetje regen, maar we hebben gar niks gehad. Beetje wind vanmorgen. Maar dat is allemaal goed te doen. Dus als er een fout gemaakt wordt door de schutters, zal dat niet aan de weersomstandigheden gaan liggen. Dan zal het een inschattingsfout zien of een concentratiefout van een van de schutters. Wat zal het indrukwekkend zien als zo'n ganse dag bezig is met z'n allen. En dan ga je dadelijk als winnaar naar huis. Het zijn van die dingen die ze niet meer vergeet. Vroeger was ze dan meteen dorpse held. En misschien is dat nu ook wel een beetje. En we kijken naar Heidse. En geluisterd naar de ontknoping van het Oud-Limburg Schuttersfeest. Esther Silkes schudt gewoon 3 punten weer af. En we gaan naar Janine Bekkers. Janine Bekkers onder de buks. De concentratie weer. Gezeten scheetherk. Je moet de meest rechtse verticale lat hebben. En dan scheten we op de punten die aan de linkerkant van die lat stonden. En we scheten van boven naar onder. Je ziet dat aan de bovenkant al 6, 7 punten wegzien. En we werken dat af naar onder toe. Dus dan kun je dat volgen als het goed te zien is. Maar ja, de meeste mensen hebben een groot beeldscherm tegenwoordig toe. Of zo'n cube. Weer een punt eraf. Zo het vliegen. Volgens mij kreeg Janine nog een kogel in de buks. Ja, gaat gebeuren. Concentratie weer. En ook weer af. We gaan kijken naar de 3 punten die Vivian Jansen gaat afschieten voor ons.
kogel werd nog gelaaien. Janine is nog niet bezig met, Vivian is nog niet bezig met de buks. No bal. Nog uit het oog in de oogklep. Eerste punt van Vivian Jansen is af. En ook dat derde punt van Vivian Jansen is de raaf. Huub Heijnen is de volgende die onder de buksgroep. En als je denkt, waar zit ik nou te kijken? Je kijkt naar het OLS. En je kijkt naar Holter Bluksjes. Die prachtig geprepareerd zien. Afgelopen weken om deze wedstrijd voor elkaar te maken. Voor elkaar te krijgen. En de wedstrijd die kan gewonnen weer door of Niels B. As uit België of de Heidhuizen. En een van die twee verenigingen gaat voor ons volgend jaar het Oud-Limburg Schuttersfeest organiseren. Nou ja, volgend jaar. Meteen vanaf de zomer. Misschien de maandag al. Want dan hebben ze het volle jaar nodig om dat allemaal voor elkaar te krijgen. En het eind OLS is misschien wat luxueuzer als het ander. Maar hij werd ook gezegd, de hoest maar aan de basisvoorzieningen te voldoen. De hoest geen hele deuren tenten, geen hele deuren afrastringen. Je kunt ze het ook eenvoudig houden. Het hoeft geen weken lang te duren. Er hoeft geen grote feesten er meer te organiseren. Ga dus om de basis zit de OLS-federatie. En iedereen moet dat met een beetje wil kunnen organiseren. Maar we volgen Huub Heijnen. Schudt zijn tweede punt af. Er is door de OLS-federatie ook een handboek gemaakt voor schutterieën, waarin eigenlijk het hele vergunningentraject staat, waar ze mee te maken krijgen met 10 gemeenten. Het is wel gebaseerd op de Nederlandse vergunningentraject. Dus wie dat dan in Niel bij afscheidt, weet ik even niet zo 1, 2, 3. Maar het moet dan schutterieën helpen. Want het zien maar schutterieën. Het zien geen professionele festivalorganisatoren. Wat ze dan wel binnen een jaar moeten gaan weren. Het moet die schutterieën helpen om dat vergunningentraject wat simpeler te maken. Huub Heijn heeft alle 3 de punten af. Jos Rijkskum onder de buks. De achterop shot. Want er is geklaagd afgelopen jaren, ook op ledenvergaderingen van de OLS-federatie, over de tegenwerking die men heeft gevuld van een gemeente. Het vergunningentraject van pagina's dik, voordat ze wat kunnen organiseren. En de maatregelen
waar ze aan moest voldoen. En die ligt natuurlijk ook in kosten brengen. Jos Rijk zet zijn eerste punt af voor Heidse. En gezeten het team heeft stoon onder de buim in Doenrade. We volgen het OLS-verhoog op Facebook. Als je in de auto zit of je een televisie hebt, kun je de radio aanzetten. En als je dat allebei niet kunt bekijken of luisteren, kunt je nog online via onze website l1.nl en via L1 Nieuws het OLS volgen. Maar we zitten. Heidse is als eerste kloor in deze kavelronde, nummer 18. Heel knap weer. En ook bij Niel B. As zien ze aan de laatste balken bezig. En dan huurt je wel aan het juichen of ook Niel B. As door is. Het gejuich van de Belgen te huren op de achtergrond. We zitten in een status quo. Al een uur of 2, misschien al wat langer. Nogmaals, het is Sint-Maarten tegen Sinterklaas. Die twee heiligen spelen een hoofdrol bij de twee schutterieën die nog overzien op dit Oud-Limburg Schuttersfeest. En de vraag is, in welke heilige geluistert het meest? Waar brengt het meeste vertrouwen? En we gaan verder met kavelronde 19. Ik zeg het al 2 jaar, het kan in één keer gedaan zien, maar we zitten hier misschien om 8 uur nog. Is niet erg. We hebben gezegd dat we het OLS gingen volgen, dan doen we dat. Ik wijs ook nog op een aparte uitzending even vanaf de Schutterswei over 3 kwartier. 6:15 op L1 televisie. Komen we hier weer vanaf het Schuttersterrein en laten we nog wat meer reportages zien en ontwikkelingen zien van vandaag. En misschien wel de winnaar, want het is pas over 3 kwartier die uitzending. We draaien weer naar Heidse, naar Tim Sillikes. Die volgens mij alweer al 2 punten eraf heeft geknald. En ook het 3e punt van Tim Sillikes schijt eraf. En dan gaan we weer. Zus Esther. Hoor in de stert. Zit er niet in de weg kunnen zitten.
En weer een punt eraf voor Heidse. Ja, en ook het derde punt van S. Silkes is naar onder. Is juist geland in de wei. Janine Bekkers. Met de gele hoodie van Sint-Nicolaas Heidhuizen. Met die rechterhand moest ze dadelijk de hendel overholen. En met die linkerhand kan ze de buks goed bijsturen. Die opening door bovenop de buks. Moest wel snel zien met die vinger, met die linkerhand weer wegholen, want dan kun je namelijk dat ijzeren apparaat naar onder toe, omdat de kogel gewisseld moet weer. Ja, dat is een handigheid, die heb ze snel in de gaten. Weer een punt eraf. Voor Janine Bekkers. Van oorsprong, en dan heb ik het over toch al redelijk wat jaar geleden. Misschien wel 100, 150 jaar geleden. Worden dit soort buksen wel gebruikt voor het afscheten van biersten in de natuur. Een valveugel van door de vogelbuks. Het heeft zich langzaam ontwikkeld, dit geweer. Tot een schietsportgeweer. Vivian Jansen staat onder de buks bij Heidse. Eigenlijk nog niet gemist. Is eigenlijk nog niet uit de concentratie gekomen. De afgelopen oren. Wat een gevecht. Zo kunnen we het wel noemen. Het leek allemaal rustig te gaan. Maar het is toch een kwestie van concentreren blijven en volhouden. En weer een punt voor Vivian Jansen.
Een raak schot van Huub Heijnen. Huub Heijnen heeft zijn tweede schot af. Het moet toch onderhand ook wel weer aanberen met die jacks aan. Het zijn toch meer jassen tegen wind en regen. Maar goed, ze stonden nog onder die paraplu. Mag het ook wat minder heet in de nek. En ook het derde punt van Huub Heijnen heeft zijn taak weer volbracht in deze kavelronde. Alsof het niks is. En we zien de langere mens, Jos Rijks, op zijn 41ste OLS. De oogklep goed rijden. Schouderklopje. 2 schouderklopjes. Jos Rijks nog 2 punten in deze ronde. Ja, ook dat punt vlug geen weg. Sint-Nicolaas Heethuis is iets sneller met het afwerken van de kavelrondes. Niet heel veel sneller. Want ik zie met die korte box, de achteropshot van Niel Bias ook alweer door onder de buk stond. En dit punt is weer af van Heetse. Het is ongelooflijk. Wie knap is dat? Jos denkt nog eens even en kijkt nog eens even vooruit. En geniet nog eens van het succes. En denkt van, nou, gewoon eens even kijken wat de OLS-federatie gaat zeggen. We laten ze met rust. Ik had er straks van Obbig, ik weet niet of ze de Susie voelt. Van de mensen van Obbig kreeg ik de kogel. Want ik heb vorige week zondag een van die bloks gesloten zien. Maar dit is dus de kogel waar mij geschoten werd. Dit is de prop, de lode prop. Die zit op de huls. En dan met kroet werd de kogel van deze grootte afgeknald door naar boven. Nou ja, dit lood belandt daarachter in de wei. Ze liggen allemaal geconcentreerd bij elkaar omdat de scheetbuim in een soort halve cirkel stond. En dit werd allemaal met metaaldetectoren eraf geraapt de komende dag. Het is altijd zo dat dan het lood is voor de organiserende schutterie. Dat zit er 9 in Beekdalen, dus die gewoon zich die keugel verdelen. We gaan door met de volgende ronde. We blijven even bij Heidse. Dus weer in diezelfde volgorde. Tim Silkes, Esther Silkes, Janine Beck als Vivian Jansen, Huub Heijnen en Jos Rijks. Voor kavelronde, ik heb niet geteld, 20.
Tim Sillikes heet. Bij Heidse eigenlijk weer 3 punten af. Maar er is nu wat discussie onder de scheetboom. Dus kijken.
Voor het geval we even weg waren. We zien truc op het OLS-terrein in Doenrade. Er is gemist bij Niel bij As. We blijven bij Heidhuizen. Christel Lovriks heeft gemist. Misschien kunnen we jullie even draaien door Niel bij As. Daarachterdoor. Heel eventjes. Want Heidse is nog volop aan het scheten. Dit kan de ontwikkeling zien voor Heidse. Als Heidse de concentratie hield en niks meer fout duidt. Dan is het oké. Dus er moet niks meer gemist worden. En er komt nog een kogel voor Vivian Jansen. Dat moet er nog einde. En dan moeten er nog 6. Dus 7 punten is Heidse verwijderd van het Oud-Limburg Schuttersfeest. En dan gaan we voor de 5e keer in de lange historie naar Heidhuizen. De winst van 1888, van 1894. Gehuurd het goed. De winst van 1901 en de winst van 1948 wordt misschien opgevolgd door de winst in 2024. Wat een historie. Maar dat is ook wel weer logisch. Bij de alleroudste verenigingen die ons provincie heet. En waar Sint-Nicolaas Heidhuizen er einde van is. Het enige wat nog kan gebeuren is dat ook Heidse mis. Maar tot nu toe mis Heidse niet. Vivian Jansen schreef geschiedenis. Samen met die andere schutters van het zestal. Gezeten Huub Heijnen. Rustig aan jongens, rustig aan. Voor mijn part duurt het nog een oor. Rustig aan, 6 punten afschieten. En de druk op de achtergrond wordt natuurlijk groot. De druk op de achtergrond wordt groot omdat alle fotografen, alle camerateams, alle onliners, alle bloggers, wat er ook allemaal rondloopt, alles gaat nou bij Heidse staan. Huub Heijnen. Huub Heijnen schudt hem af. Nog 5 punten voor Heidhuizen. Wat een waanzinnig feest. Kan dat gewoon weer door in de gemeente Leudal, waar Heidse het dan misschien wel gaat maken. En wees het bij Niel bij As, blijf het bij de ene misser. Want dat kan ook nog verschil maken. Het missen van de eerste is veel erger als het missen van de tweede of de derde. Maar als hij het zich gewoon niet mis, dan is het klaar. Hé. En dan weten we dat we het volgend jaar uit Midden-Limburg komen met het OLS. En dan heeft Sinterklaas vanmiddag gewonnen van Sint-Omerten. Maar goed, nog niks zeggen, 4 punten. Ik heb het al gezegd, ik weet het, maar... Ook Huub heeft alle 3 de punten af. Wat ongelooflijk. En dan mag de heer Jos Rijks. Die mag het gewoon doen. De man die zo relax vandaag geschoten heeft. En de grote verantwoordelijkheid heeft om het OLS naar Heidse te halen. Hij moet het wel doen. En iedereen zit natuurlijk onrustig te weren op de achtergrond. Iedereen wordt onrustig. OLS-federatie probeert de verslaggevers weg te krijgen. Fotografen concentreren zich op het zestal, op de fans van Heidse. Het applaus op de achtergrond is voor Niel bij As. Die ervan uitgaat dat Heidse niet gaat missen. En Jos Rijk zit de eerste ervan af. En Niel bij As heeft het tweede volgens mij gemist. Dus volgens mij is het bij dit schot al raak, maar Jos kan de GT3 afmaken. Het gejuich is er. Volgens mij heeft Heidse nu het OLS gewonnen, maar Jos gaat natuurlijk de allerlaatste ook afschieten, want dat is hem de eer tenor. Die gaat nou echt niet die buks afleggen. Maar het is binnen. We gaan naar Heidse op het
Oud-Limburg Schuttersfeest. De 5e overwinning in die lange historie van dit grootste schuttersfeest van onze provincie. Sint-Nicolaas Heidse wint het OLS. Jos Rijks holt hem binnen. Tim Sillekes omhelst hem. Huub Heijnen. Wat een wedstrijd is dit geweest. Wat een gevecht is dit geworden. Ongelooflijk. Ja, Jos. Felicitaties vanuit de ganse wereld, vanuit de kleine zoon en ook dat nog. Ja. Van Italië, je noemt. Dus jammer dat er niet bij is. Maar, je voelt het? Ja, chic. Ja. Dus was het jaren van gedaan hebt. We hebben nu echt we hebben de goede schoenen voor die ook met 6 dus het gaat gewoon om een rij. Ja, het gaat gewoon goed om een rij. Kijk door de vreugde bij Tim. Ja. Fichat Tim. Fichat. Ja, dankjewel. Zo zeg. We hebben genoten vanochtend. Ja, nou, wat heb je gedaan, man? Ja, ik moet heel even naar de juiste weg zoeken, maar... Ja, kom er even bij. Dat is toch maar live op televisie, dus we maken doen het. Dus iedere week. Ja, dit is... ik denk dat het geheim van vandaag was dat we eigenlijk iedere run precies het stadion hebben gedaan. Ja. Doe dat maar hier. Geweldig. Heel veel Goed zo. Nog zo'n topper, hé. Esther Sillekes. Geweldig jongens, geweldig. Nou, nu is het waar. Wij gaan er een feest van maken volgend jaar, geloof ik maar rustig. Ja, ik ben ook een beetje duizelig, maar ja, er zijn emoties. Is dat van de beer? Nee, dat is niet van de beer. Esterman, proficiat. Ja, dank je. Wat heb je gedaan? Ja, ik weet het niet. Gewoon, dat is een beetje... Niet misgeschoten. Niet misgeschoten. Ja, goed man, en met die bro. Ja, fantastisch. Ja, dat is echt en dan moet ik als vader bijstaan. Hey. Ja. Wacht jongens. Ja. Je hoort alles in, bizar hè? 1948. Ja. 1901. 1888. Hoor ik er nog niet, dus. Ik ook niet. Ik ook niet. Maar zeg toch wel? Nee. Het zit nog in de pijpleiding, zullen we maar zeggen. Ja. Dan ga ik even naar mijn zoon. Dat moest ze. Ja. Pap Sillekes schijnt nog even naar Tim. En hierachter is het feest. Wat een ontlading. De overwinning voor Heidse. Sint-Nicolaas. Jos Rijks en nog eens de felicitaties kreeg vanuit de vereniging. We kregen ieder jaar een schrijven van alle verenigingen voor de optocht. Waarin ze ons wat achtergrondinformatie geven. En waarin ze ook aangeven een grootse vereniging te zien met veel nieuwe jeugd, met veel nieuwe aanwas. En wie is het voor die jeugdige leden om zoiets met te maken? En om een jaar lang zich te gaan voorbereiden op een van de grootste schuttersfeesten van ons land. Het Oud-Limburg Schuttersfeest. En je ziet de media er bovenop kroepen. Maar ik heb de afgelopen oren mij kunnen genieten van de ontknuiping in Doenrade bij het OLS. Een ontknuiping die vanmorgen begon met 36 schutterieën. En wie we live gingen, nog maar met 5 over waren. Niel Bias uit Belgisch Limburg en 4 Middellimse schutterieën. Nederlijn Heidse dit goed genomen, ook Gratum, Mofort en Wessem hebben optimaal geprofiteerd. En optimaal gepresteerd van de omstandigheden op de schutterswee in Doenrade. Uiteindelijk bleven Niel Bias en Heidse bleven over. En deze mensen die gaan een groot feestje beleven vanavond, misschien morgen ook nog. En zullen onthuld worden in het dorpscentrum van Heidse straks. Ook dat gaan we live volgen op Facebook van L1. We gaan mij straks met de bus, zal er wel een paar uurtjes deuren. Want eerst over een oor begint pas de prijsuitreiking in de tent in Doenrade. Dat gaat ook zeker een oor deuren.
En dan moet iedereen richting Heidse met de bus of met de auto's, wie ze heen, naartoe zijn gekomen. Dus ik tel even met of mij. Dan hebben we hem 7:30 prijsuitreiking, 8:30 door mijn kloor. Nou, als ze om 9:30 onderweg is naar Heidse, duurt dan nog 3 kwartier voordat ze door is. Nou, tegen 9:10 is die van Sinterklaas, Sint-Nicolaas Heidse, is de vereniging terug in eigen dorp. Om het feestje te vieren. En daarna komen denk ik de andere kopzorg. Wie gaan we dat in Heidse volgend jaar organiseren? Maar dat maakt niet uit. Dat is voor later. We eindigen deze live Facebook uitzending met de vooropshot met Tim Silkes van Heidse. Die voorop is gegaan met zijn zestal en de overwinning heeft binnengehaald. We maken tensters van Heidse in de rie om te feliciteren. Tenminste, ik neem aan dat het maken tensters zijn en geen zoetelaarsers. Daar zit wel een klein verschil in. Maar dat mag ik voor dit moment ook niet verloot. Ik stel voor dat we langzaam afronden hier op Facebook. En dat we dankjewel zeggen. En Heidhuizen feliciteren. En Ivo cameraman, misschien moeten we de route met de kerk van Bingelrade. Is dat een idee? We hebben het Geervoort gedaan. Straks dus live komen we mee met Heidhuizen terug naar dorp. En dit was het OLS in de gemeente Beekdalen. Het OLS. De groetjes van Oud Doender.